Bloktijden en reserveren als je volgend jaar januari door de Westerschelde-tunnel wil. Vanwege de reparatie van de scheur in een van de tunnelbuizen. Niet de makkelijkste keuze, maar het verkeer via Antwerpen sturen is ook geen goede optie. En verder in deze Zeeland nu. Anita Pijpelink wordt geen adviseur. En keeper Van Hoek tekent bij FC Den Bosch. Goedenavond. In bloktijden door de Westbuis, maar alleen als je gereserveerd hebt. Dat staat de Zeeuwen te wachten tijdens de reparatie van de scheur in de Oostbuis van de Westerschelde-tunnel. Die buis gaat 11 januari volgend jaar 4 maanden dicht. En dat heeft grote gevolgen voor de bereikbaarheid van Zeeland. Het is een ingrijpende gebeurtenis voor Zeeland. En het is onze verantwoordelijkheid om de impact waar mogelijk zoveel mogelijk te beperken. En dit vandaag is het startmoment in het geven van die duidelijkheid. Maandenlang zijn er gesprekken gevoerd en nu is het hoge woord eruit. Tijdens de reparatie van de scheur in de Oostbuis van de Westerschelde-tunnel kan verkeer in bloktijden door de Westbuis, die wel open blijft. Blokrijden biedt uiteindelijk het meeste perspectief voor allebei de kanten van de Westerschelde. Tegelijkertijd, er is ook heel veel draagvlak voor dit scenario. We hebben heel veel gesprekken gevoerd, onderwijs, zorg, bedrijfsleven, etc. En als derde zou ik willen noemen de beperkte capaciteit op de wegen bij Antwerpen. Hoe gaat dat blokrijden er dan uitzien? Verkeer kan dan 50 minuten de ene kant op. Vervolgens is er 10 minuten nodig om de Westbuis klaar te maken voor het volgende blokmoment. En dan kan het verkeer 50 minuten de andere kant op. Wel met de voorwaarde, je moet vooraf gereserveerd hebben. Allereerst zou ik willen zeggen, de mensen die niet op de weg moeten zijn, ga niet op de weg en zoek een alternatief. Mensen die echt vanwege een cruciaal beroep of in een vitale sector werken, die echt door die tunnel heen moeten, nou, die kunnen reserveren. En we proberen zoveel mogelijk natuurlijk te kijken in welk blok kun je dan een plekje krijgen. Dus kun je er doorheen. Dus je kunt ook wat spreiden over de dag. Maar dat vraagt wel het maken van keuzes. En dat is natuurlijk niet altijd leuk. Dus met andere woorden, het is ook geen makkelijke oplossing. Maar wel een oplossing die toch de mogelijkheid biedt om iets te doen tijdens die reparatie. En verslaggever Carlijn de Splenter staat bij de Westerschelde-tunnel. Carlijn, je volgt dit dossier. Is de keuze voor het blokrijden, is dat nu echt definitief? Nou, de komende tijd wordt dat plan verder uitgewerkt. Nou, mocht nou blijken dat het toch niet haalbaar is, want er komt echt heel veel bij kijken, dan wordt er alsnog gekozen voor het andere scenario. En dat scenario is dat de Westbuis open blijft voor verkeer van Borselen naar Terneuzen. Dus 1 richting. En dat al het andere verkeer moet omrijden via Antwerpen. Maar Carlijn, dat omrijden via Antwerpen, dat leverde al een hoop commentaar op vanuit België. Heeft dat meegespeeld in de keuze? Jazeker, de afgelopen tijd zijn er dus volop gesprekken gevoerd, ook met Vlaanderen. Want die gaven eerder al aan van, joh, je kan al dat verkeer wel via Antwerpen gaan sturen, maar bij ons wordt er aan de weg gewerkt, wanneer niet. Dus dat levert alleen nog maar meer files op. Dat is onwenselijk. Dus ja, er is naar Vlaanderen geluisterd. Al kan je natuurlijk niet helemaal vermijden dat straks, ook al gaan we met bloktijden werken, dat er dan niet wordt omgereden via Antwerpen. Nou goed, inderdaad, de keuze dus op dat blokrijden gevallen. En voorwaarde is dan wel bij dat blokrijden dat er op de drukste momenten 80% minder verkeer door de tunnel gaat. Ja, hoe krijg je dat voor elkaar? Nou, Van der Maas zei het al, als je die maanden niet in de buurt van de tunnel moet zijn, kom er dan ook vooral niet naartoe. Als het kan, werk thuis. Maak gebruik van het openbaar vervoer. De Westerschelde-ferry gaat bijvoorbeeld vaker varen. En daarnaast dat reserveringssysteem, dat is dus voor mensen die echt door de tunnel moeten. Nou, door dat reserveringssysteem dan wordt het verkeer over heel de dag verspreid. Maar ja, dan heb je nog die opgave dat je op de drukste momenten, dus in de spitsuren, dat het verkeer met 80% omlaag moet. Dat is echt een opgave. Vergelijkend is dat in coronatijd, dat van iedereen werd verwacht, blijf thuis. Toen nam het verkeer af met 40%. Dus ja, of het hier komend jaar helemaal filevrij blijft, ik vrees ervoor. Carlijn de Splenter, dankjewel. Oud-Tweede Kamerlid en oud-gedeputeerde Anita Pijpelink heeft zich teruggetrokken als extern adviseur van burgemeester Yvonne van Maastricht van Middelburg.
Dat antwoorden burgemeester en wethouders na kritische vragen van partijen in de gemeenteraad. Pijpelink zou haar Haagse contacten aanboren en onder meer het netwerk van de burgemeester moeten vergroten op het gebied van cultuur en onderwijs. Maar Middelburgse partijen vonden dat een taak voor de wethouders en hadden ook vragen over de kosten. En ook zou Pijpelink als lid van GroenLinks PvdA te gekleurd zijn. Pijpelink zit na al die kritische vragen af van de functie. En de Middelburgse gemeenteraadscommissie Algemeen Bestuur vergadert trouwens vanavond over het omstreden ontslag van de gemeentesecretaris Aart van den Brink. Daar kwam de commissie gisteravond in de oorspronkelijke vergadering niet aan toe. 8 huizen rond basisschool De Tweemaster in Oost-Soeburg krijgen €4500 schadevergoeding. Door een fout staat de school 4 meter dichter naar de straat toe, waardoor de buren dus meer last hebben van inkijk en minder privacy hebben. Rond de bouw van de school was veel gedoe, want in de eerste instantie werd de school ook nog eens een keer verkeerd omgebouwd. De schadevergoeding van €4500 per huishouden is aangeboden door de toenmalige projectleiders. Finn Murre verruilt deze zomer Hoek voor profclub FC Den Bosch. De doelman uit Ierseke heeft vanochtend een 2-jarig contract ondertekend bij de voetbalclub die speelt in de keukenkampioen-divisie, oftewel de eerste divisie. Even na 11 uur vanochtend was het dan eindelijk zover. In stadion De Vliert zet Hoek-doelman Finn Murre zijn handtekening onder zijn eerste profcontract. Ja, ik ben heel blij. Eindelijk kunnen tekenen. Valt een beetje last van mijn schouder af. Vooral heel opgelucht en blij dat ik hier ben. Zijn stap naar het profvoetbal is een beloning voor 2 sterke seizoenen onder de lat bij Hoek. Meerdere clubs waren geïnteresseerd, maar Murre kiest voor FC Den Bosch. Ja, de club spreekt mij gewoon heel erg aan. Het leeft hier gewoon heel erg. 5000 man wekelijks op de tribune. De mensen die lopen, dat zijn gewoon leuke mensen. En, alles spreekt me hier aan. Als je hem al ziet, qua lengte is het al erg imponerend. Met volgens mij 1,94, 1,95. En ook uiteindelijk wat wij heel erg interessant vinden is ook het stukje bravoure wat hij heeft om van je lijn te komen, om ballen te kunnen plukken daar. Ja, dat zijn wel dingen wat heel erg opvalt. Los van wat ook gewoon belangrijk is, ja, gewoon ballen tegenhouden. Komende zomer meldt Murre zich bij zijn nieuwe club. Maar eerst wil hij zijn tijd bij Hoek nog goed afsluiten. Hoe wil ik Hoek achterlaten? Ik denk dat dat wel duidelijk is. Als je zo ver in de competitie zit, dan wil je gewoon voor de titel spelen. We zullen nog veel wedstrijden moeten winnen. We zullen het zaterdag weer op moeten pakken. Maar ik heb wel alle vertrouwen in dat we tot het einde mee gaan doen. Een zeldzaam VOC-glas heeft bij een veilinghuis in Goes het recordbedrag van €50.000 opgebracht. Het glas is 20 centimeter hoog en is van meestergraveur Jacob Sang uit de 18e eeuw. Het werd vorig jaar per toeval ontdekt in een houten kistje bij een inboedeltaxatie. Het glas is destijds gemaakt in opdracht van investeerders in een VOC-schip om te proosten op een behouden vaart. De tekst "De Goede Negotie" staat erin gegraveerd met een VOC-schip en een Amsterdams pakhuis. Zeeland doet het landelijk gezien niet slecht als het gaat om het bouwen van nieuwe woningen. Omroep Zeeland heeft samen met de NOS en de streekomroepen in Zeeland uitgezocht of gemeenten het aantal woningen hebben gerealiseerd die ze aan het begin van hun collegeperiode hadden beloofd. Over 2 weken zijn immers de gemeenteraadsverkiezingen, dus we maken aan het einde van de collegeperiode de balans op. De Zeeuwse gemeenten zelf zijn tevreden. Uit een rondgang langs alle gemeenten in Nederland die meededen aan het onderzoek blijkt dat een kwart niet voldoet aan een woningbouwbelofte die ze eerder hadden gedaan. Maar hier in Zeeland wel. Sterker nog, we doen het beter dan gemiddeld. Zoals hier de gemeente Sluis, die zelfs in de landelijke top 10 staat. Daar ben ik natuurlijk trots op dat we dat als gemeente Sluis met z'n allen voor elkaar hebben gekregen. Dus, Hoe komt dat Sluis zoveel woningen heeft kunnen realiseren? vanaf 22 hadden we al wat aanvragen van initiatiefnemers bij ons ambtelijk op de plank liggen. De gemeenteraad heeft in 23 een woondossier vastgesteld met als ingangsdatum 24. Waarin we vanaf 24 ambtelijk de plannen die er al lagen goed beoordeeld zijn. En dat kan dan gaan over aantallen toe te voegen woningen, types woningen. Maar ook hoe ziet een woning eruit. Dus aan verschillende normen moest voldaan worden. Dus die zijn langs die lat gelegd. En ja, daaruit blijkt dat we veel konden realiseren. Dus op die manier is dat eigenlijk tot stand gekomen.
Een andere gemeente die opvalt is de gemeente Veere. Want zo'n 4 jaar geleden hadden ze zelfs nog geen eens een woningbouwopgaveplan. Maar hier achter mij in Oostkapelle is een van de dorpen waar nu in een rap tempo meerdere woningen uit de grond worden gestampt. Hoe krijgen ze dat voor elkaar? De woningbouwopgave in Veere was eigenlijk stilgevallen, want iedereen zei van nou Veere vergrijst, niet te veel woningen bouwen. En toen kregen we eigenlijk aan het begin van onze coalitieperiode kregen we direct de woondeal. Provinciaal, en dat was voor Veere een ambitieus aantal van 852 woningen. Dat gaf gelijk een enorme boost om aan de slag te gaan. En dat hebben we ook gedaan. We zijn direct gestart met ruimte reserveren, met voorkeursrecht rondom alle kernen in Veere. Dus je moet eerst de ruimte hebben om die woningen te kunnen bouwen. We zijn gronden aan gaan kopen, plannen gaan maken en ja, dat was toch eigenlijk vrij snel dat we aan de slag gingen. Andere Zeeuwse gemeenten geven zichzelf in dit onderzoek een voldoende. Maar waarom sommige projecten toch niet van de grond willen komen, heeft volgens de gemeente te maken met het volgende. Beroep- en bezwaarprocedures die worden aangetekend tegen nieuwbouwprojecten, stikstofmaatregelen, bouw- en materiaalkosten die stijgen en netcongestie. Op onze website vind je meer informatie hoe jouw gemeente heeft gepresteerd, wat ze beloofd hebben en wat daadwerkelijk is gerealiseerd. Behalve de gemeenten Vlissingen en Hulst, zij hebben geen data kunnen aanleveren voor dit onderzoek. Een zonnige dag vandaag. Het werd tot wel 15 graden. Maar langs de Westerschelde was er een hardnekkige mist. Ja, de komende dagen is het zonnig en droog. De temperaturen gaan oplopen op sommige plaatsen tot wel 18 graden. Het blijft dus heel zacht voor de tijd van het jaar. In Wilhelminadorp en ook Westdorpen was het niet eerder zo zacht als vandaag. Opnieuw een record dus. Zoals wel vaker de afgelopen dagen. En dat betekent interessante tijden voor weerfanaten. Zoals Peter in Vrouwenpolder. En weerrecord breken is altijd leuk. Of het nou wind is, temperaturen of de regen. Ja, dat is altijd mooi. Dat is, als het allemaal egaal is, dan is het niet zo natuurlijk. Het moet echt pieken en dalen is het mooiste. 1979, dit is al een poosje geleden natuurlijk, ben ik verrast door een behoorlijke onweersbui die ontzettend veel water bracht en de straat stond blank. En toen kreeg ik een soort interesse in het weer en dat is eigenlijk allemaal verder gegroeid. Ik heb daar buiten uiteraard een weermeter, ik heb een weerstationnetje en ook aan de voorkant heb ik nog een weerstation, dus ik heb er 2. Is dit dan bijvoorbeeld ook een voorbode voor een goede zomer, dit soort weer? Of je nou in maart al kan zeggen van nou, het wordt een goede zomer, dat zeiden de boeren vroeger wel met allerlei uitspraken, maar die kwamen niet altijd uit hoor. Nee. Een goede zomer, we gaan het beleven. Tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond.